Jenaplansschool De Kerk bestaat dit jaar 50 jaar. Vandaag hebben we een beetje relaxed, een rustige opening gehad. Vanmorgen met de burgemeester, wethouder, heel veel ouders. Dus het was heel gezellig. En vandaag is het, zoals je ziet, lekker picknicken, een beetje stoepen versieren, dus de speelplaats mooi maken. Ja, De Kerk bestaat 50 jaar. Wat gaan jullie deze week allemaal doen? Morgen gaan we naar Toverland en donderdag blijven we slapen. We moeten alles zelf meenemen en we gaan slapen in onze eigen stamgroep. En waar heb je meest zin in deze week? Een attractiepark vind ik wel altijd leuk. Ja, aan slapen op school. Daar heb je daar zin in? Vind je het misschien ook een beetje spannend? Nou, ik vind het niet zo spannend, maar ik heb er wel heel veel zin in. De school gaat 51 jaar wel halen, maar de naam De Kerk niet. Nee, dat klopt. Wij blijven zeker de Jenaplansschool van Venray. En we gaan ook natuurlijk binnen enkele jaren verhuizen naar een nieuwe locatie. Mooi moment om ook te gaan wijzigen. Dus weet je een goede naam, stuur hem in en wie weet nemen we hem over.